Mijn naam is Vetse Roorda. Ik ga mijn zelfgemaakte gedicht voorlezen. De wereld draait door. De dagen komen en gaan. Dag en nacht werken we samen in vrede aan onze toekomst. Maar toch is het belangrijk om aan de mensen te denken. Die mensen die de oorlog mee hebben gemaakt. Die mensen die moesten lijden. Die mensen die niks meer hadden. Geen familie, geen huis en geen eten. Daarom is het belangrijk om aan die mensen te blijven denken. En dat we ze nooit vergeten. Maar het is ook belangrijk dat dit in de toekomst nooit meer gebeurt. En dat we samen in vrede blijven leven. Mijn naam is Intje Stapeltja en ik ga ook een gedicht voorjagen. Vanavond zijn we even stil. 2 minuten. Het is niet veel. Vanavond staan we even stil bij de oorlogsslachtoffers van nu en van toen. 2 minuten voor de mensen die ik liever helden noem. In Reduzum hebben we de douwe zeker bang met stritten. Die stritten die oorlog was in 1970. De namejouwer, douwe zeker Atzes Bangma, is bijna op 22 mei 1890 in Nunnekeboorden de Stellingwerf. Later was er vleeskarmaster in de gemeente Idaderbio. Hij werd trouwd met Sjoukje Gabes van der Meer. Ze kregen 2 bijen. Die jongens Atse Douwes en Gabe Douweszoon. Douwe zeker, en zijn zoon Gabe, zitten in het verzet. Die laatste, Gabe dus, weer bijna op 8 oktober 1954 in Reduzum. En hij, Gabe dus, had het volgende verhaal geschreven. Het verhaal dat begint op 2 maart 1945. Waarom word ik wekker? Het is klere nacht om me heen. Doch zit er wat aan de hand. Ik heb orenloeden als oors. Hier ik stappen om mijn huis. En dimmende loeden. Ik word al maar meer wekker. Het doogt het. Deze loeden zijn ongewoon. Is er onreë? Duitsers? Zal ik er aangaan? En is er nog het feesterkiepje? Wo hoeden vanzelf. Want dat ze eer bewegen, jongen, weten ze echt dat ik hier Bob op de schouder ben. Dan in een breekt de hel los. Er wordt op de bellen drukt. Er wordt skopt in de var en heften door. Er wordt raast om even te doen. Aufmachen, snel. En er wordt in de dwarren weer ongeskopt. Om het hele huis van uw Hennestein en Duitsers, begreep ik. Dit zocht er net zo best doet. Heel voorzichtig ging ik van het bed houden en zocht er nog een schreef, een kierke, van het oergedienstje naar boeten. Ik zocht een schiem van de mastingen, maar eert onder zijn erem. Ik hoorde dat hij naar de vader giet en niet docht. Ik hoorde de Duitse stemmen. De kemers door de dichtklapt en het werd wat stiller. Ik riep Boskje, trilje, van een kjeld. Zat ik op een knibbels, wat de schreef van het gediengel is en mij net verweeg. Toen die hoen dit ze bij haar en haar, het hoen zit rossiekje. Dan vinden ze mij verzeild weg. Is die hele boel verred? Dat mat ze bij zo, want waarom zo'n zo als bij niet voldaan? Maar er bad verder niet. Ze komen net bij boppen. Woljerk stemmen in de wenkamer, maar kan vanzelf niet goed duidelijk verstaan. Dan in na enkele lange minuten dreunen de Duitse commando's terug het huis. De stam trok de gang en dan is het weer. Ik zag het toch zo goed in het nachtzuster. Daar in het huid, maar jong weerskanten en heftig hem een Duitser, pistolen op hem rjochten. Ze rennen het dik op, een ei verder stier wat donkers midden op het dik. Daar rennen ze hinnen. En dan zag ik niet meer. Even later hoorde ik het brommen van een auto.
en riet het hele spul voort. Dit is net best. Zouden we huid feesten en meenomen. Oors had die groene politie uit Grauw nee, een auto te het eerst en nou wel. Dat betekent dat de veiligheidsdienst die leeuwt er mooi aan niks is. Nog altijd door ik mij net te verroeren. Binnen zien die het alle keer voort. Of zouden ze een peer van haar trabant en efterlitten hebben. Maar waarvoor zo snedig wezen? Waarom hebben ze het huis net doorzocht en waarom hebben ze mij net meenomen? Of vinden ze alleen nog de opdracht uit mee te nemen? Als dat zo is, dan is de hele boel verred. En die zon ging grauw, zo die ik ophellen wezen. En Piet Eisenga en Halbertsma. Het bloed stil in het huis en ik moet door. Ik geloof dat ze alle keer afzet binnen. Ik ging naar mijn bed, pak de kniepkat. Dat is een ouderwetse boezelampen. En onder het tekens zocht ik op mijn horloge dat het jouw 12 is. Ik moet eronder en ik wil weten hoe het met hem is. Die zal wel zeer benauwd wezen en op dit stuit de situatie wel net de baas wezen. Ik week het erop en ga naar onderen. De kamersdeur stuurt iepen, de vader is dicht. Liek zou de efter door. Dan reed ik naar de slaapkamer van mijn ouden. Mem, ik ben het. Heb je nooit, ja, ze zijn alle keer voort. Oh jongen, wat is dit wat? Ze hebben huid meegenomen en ik had altijd al zijn dat het eer is verkeerd hier zo. En wat moeten we nou? En we doen eens mijn huid. Ik begreep dat ik rieskaffen moet in deze benauwde situatie. In het zuster klaar ik bij on en zegt die mem dat ik naar zuster van Kammen gaan. Dat is wiekverpleester. Ik hel haar op, ik heb help nodig. Trof de eftertuinen reed ik aan haar huis. Ik tikje op het ruut van het slipkamertje in de hoop dat ze er wekker van wordt. Nog een keer en wat harder tik ik op het ruut. Dan hoor ik een stem en wat ik zei waar ik ben, docht ze de doorriepen. Ik doch meer lazen, vreeg je haar help. Daar is iets mooi naar huis, werd door de eftertuinen. De wiekverpleegster rijdt mooi mem, die er altijd door stuur is. Ik beziek je nooit te denken. Allereerst moeten de wapens voor het in het hok verburgen lezen. Zodra het licht is, moet ik ze maar op een fiets voortbrengen. Maar ik moet weten hoe dat die werken is. Zullen ze Piet Sietema te pakken houden. En die onderbroeker, boy, als eerst maar naar werk gaan. Na mijn surrogate en een stukje van die kleemske ballen ging ik op een paard. Voor even met de berg is er maar. Hoe dan fiets ik het dorp in en krijg hoe de bregen. Als ik hier, pas op, verderop binnen Duitsers. Als de bjeljacht keren kom. Ik ga wel in rekken dat ze bij Piet Sietema binnen. De man die het vertellen zou dat die huid vannacht ophellen is. Ze hut als ik ken, fiets ik waarom naar huis. Vertel de wiekverpleegster dat ik in werk de boel opral is. Ja, wat nou? Wat nou te doen? De wapens, die moeten voort. Uw mem zal van haar broer in Wudem het huis wordt leeghellen en bij onderskaarten borrelen wordt het meubilair op zijn. En om als er verjaardag maakt, zie dat is de kortkomst. Waar weet wat er verteld wordt bij de verhoren door de Duitsers en zij die orden die in het verzette witten komen. Dan kan je de beide revolvers en de munitie uit het bergplak. Gooi ze in de fietstas, 6 mem dag en gaan op een paard naar Wudem. Daar komen jou ook het spul aan. Te vertellen wat er thuisbad is. En wat ik denk dat er in werk gegaan is. En in Grauw? U weet er dan niet van. Maar je kent van denken wel hebben dat ik daar net gewoon verroen is. De komende nacht sliep ik in Bozem. Daar krijg ik bericht net weer in Reduzen te komen. Om de Duitsers der West hebben en vreven naar de zon. Het huis, het hok en het tuin terugzocht. En zag hier daar zijn verhaal. Hoe ging het verder? Daar was zeker bang maar. Zo zijn band, zijn vrouw en zo Reduzen nooit werd zien. Hij werd feest gezet, hij leeuwt en letter in Grace. Daarna gingen we naar het concentratiekamp Neuengamme in de buurt van Hamburg. Daar was de slim ziek. Door op het Zweeds gereerde kruis werd hij en een prote orden met een schip naar Zweden gebracht.
daar hadden we elkaar het west. Wat we 2 maaien, 1945, in de adens van 47 hier, de stoor Douwesikke in Trelleborg, Zweden. Daar werd er eerst begroeven, maar later kwam het op het Nederlandse ereveld in Oslo, Noorwegen dus. De schreeuwer van dit verhaal, Gabe Bangma, stoor op 30 april 2000 in Bozem. Hij wil 4 centen hier.